Nou, dit is een foto van Flikken Maastricht. Een van mijn favoriete tv-series. En daar ga ik een schilderij van maken. Ik ben een kunstwerk aan het maken en stel die verliefd zijn. Ik ben met een stoel bezig. En hoe kom je op het idee om een stoel te beschilderen? Nou, we hebben een opdracht gehad van een dagcentrum van het land. En die had oude stoelen en een van de stoelen mocht ik beschilderen. Nou, dat is een achtbaan en ja, mijn meisjes die er nog in moeten. Ja. En waarom heeft een achtbaan schilderen? Ja, ik heb zelfs 1 keer in een achtbaan zitten, maar verder niet meer. Wat maakt het? Een operazangeresje. En hoe bist op dat idee kwam? Nou, omdat ik veel te veel naar songs zit te kijken. Dus zo. En waarom is dit zo leuk om te doen? En waarom is het zo leuk om zo lekker creatief te wezen? Ja, dat is een moeilijke vraag. Ja, als ik bezig ben, dan kom ik op dit onderwerp. Ik maak de posters en van models posters. En ik maak iets manga tekenen. Wat is manga? En maken is verkleed. En zoals make-up en haar en, en rok en ja, school. En hoe lang doe je dit al? Nou, ja, dat weet ik zo eigenlijk niet precies. Maar ik weet wel dat ik dit heel lang doe. Ja, dat moet ik wel. Als je zo'n foto nou maatje willen, dan moet je wel heel goed wezen. Ja, natuurlijk. Zeker. Ja. En waarom is dit zo leuk om te doen? Ontspanning. En het is je werk. Want worden je schilderijen echt verkocht? Ze worden verkocht en uitgeleend. Ja, mijn werk wordt verkocht. Door mijn familie en ook door de mensen van hier overal en nergens. Waar hadden jullie het over? Over haar moeder. Ja, over mijn moeder. Daar was ze gisteren heen geweest. Ja, even kijken hoe het ging en zo. Dus, en daar hadden wij het over. Want we komen net van school, we hebben allebei gelezen. Dus, Jullie zijn leesmoeders? Ja. Tutor lezen. Dat was dat? vroeger gewoon leesmoeder. Ja. Nou, het is wel een systeem. Je leest eerst zelf, dan met de kinderen en dan moeten zij lezen. Een tutor, ja, tutor is gewoon onderwijzer, dacht ik later. Ja. Maar je begint door je mem? Ja, dat klopt. Ja. Je mem, die woont hier of? Nee hoor, die woont in Harderwijk. Ik had vermoeden dat je met beide net hier iets spannend komen. Nee, dat heb je heel goed vermoed. Ja. Vertel. Ja, vertel. Ik kom uit het midden van het land. En jij komt uit Amsterdam. Ja, we waren een keer op vakantie in Appelscha en toen zijn we hier rond gaan kijken. En toen vonden we dit hier achterhoor woon ik. Huisje in Spannen. En toen zijn we hierheen verhuisd. Niet wetende dat ze hier Fries spraken bijvoorbeeld. Nee? Nee. Toen ik hier kwam, ik verstond er echt helemaal niets van. Niets. Jij bent echt Hoi, goeiedag. Nou, goeiedag. Ja, we hier even hoe het Fries en het Nederlands. Want ik tref je 2 Hollandse vrouwen. Ja, maar is zijn Fries waarom kan spannen? Maar ze verstaan heel goed Fries. Ze praten het alleen nog net. Nee. Praat je altijd Fries mooi Ik praat vrouw? altijd Fries en ze verstaan me prima. En we hebben op het heden al Fries kennen we. Dus, nou, dat gaat maar deze vrouw? Ja, maar Joke, ja. Ja, dat gaat heel goed. Maar het had altijd zo geweest. Want de BM brachten vroeger maar Joke en wij werden eens een beetje lang.
Maar u ben je praten Hollands en haar ben je praten Fries. Waarom? Maar dat vonden we altijd heel komisch. Dus de ben hiet ik net in de gaten. En buurvrouw, hoe bij jou je komt dan? Nou, mijn man is Fries. En die trof ik toen ik in Zutphen woonde. Op het werk. En daar heeft eigenlijk altijd gelijk gezegd van ik wil nog wel weer terug naar Friesland. Dus dat hebben we toen gedaan. Ja. Vind je het fijn dat je buurvrouw dan Nederlandstalig is? In zijn Friesland? Het praat wel makkelijker, denk ik. Ja. Je weet niet wel meer, meestal niet Hollands praten. Dan hield ze wat op Schotland, dan hield ze het Hollands praten. Ja. Dus. Maar toen was het toen ook al. Ja, weet misschien wat was wel, ja. In het begin dat praat je het sommigen nemen Hollands. Maar ja, zeg je dat toch? Je wil ik het onbeleefd wezen.